Het is ongelooflijk. Ik heb gewoon de tweede halve finale proef weten te winnen. Ik ben echt ontzettend trots op mezelf. Ik weet nog niet naar wie ik zwaai. Ik kan het helemaal niet zien. Ben de finalist? Hallo, hallo. Ik ben zo trots op hem. Dit is één van de personen die ik hier heel graag wilde hebben. Ah, dankjewel. Ik ben zo blij. Goed. Zo, even een pak van mijn hart, hè? Oh, dat is zo. Ja, ik wil alles horen. Ja, ik ga het je allemaal vertellen. Ik heb iets bij me, dan word je helemaal gek. Dit vind ik lekker. Marshmallows en brownies. Dit ruikt zoet. Ja. Niet normaal, hè? Oh my god. Ja, ik mag dan op de erelijst komen te staan. Woe! Amier is een van de weinigen waar ik vanaf dag 1 al samen mee in het kamp zit. Dus daar heb ik echt een volledige 33 dagen mee volgemaakt. Ja, daar heb je alles mee doorstaan. Camille en Amier zijn in afwachting van de derde finalist. Ja, dit is top. Oh, ik zie ons al helemaal zitten met de burger. Op deze laatste avond richten ze met z'n drieën een onvergetelijk feestmaal aan. Zij hebben de eindstreep gehaald. Ja, dat is toch wel dat is wel even een besefmomentje. Dan komt hij wel even binnen van, jongen, je bent gewoon een van de finalisten van Expeditie Robinson. Wie had dat nou gedacht? Had ik alleen maar durven dromen. Dagen zijn ze tot het uiterste gegaan. Oog in oog met de honger. Helemaal niks gegeten, al meer dan 30 uur. De proeven. Rustig! De uitputting. Is wel een mentale battle. Omdat mijn lichaam gewoon op is. Het is denk ik met terecht een van de meest afschuwelijke nachten die ik ooit heb meegemaakt. Vandaag schijnt er licht aan het einde van de jungle. Dit is de finale van Expeditie Robinson 2025. Het wordt een monsterproef. Een test die alles van ze vraagt. Snelheid. Kracht. Focus. En overgave. De finalisten, Amier, de leider, de strateeg. De flessen staan, Amier is de winnaar van deze proef. Camille, de nuchtere, integere doorzetter. En hij is er. Camille, je bent tweede finalist! Zij strijden tegen de winnaar van de derde halve finale. We gaan een dag terug. Terug naar de laatste halve finale proef. Ik weet hoe laat het is. Het is een hangproef. Die ga je winnen op karakter. Dit is niet iets wat je ooit doet in je leven, zo ondersteboven aan een paal hangen. Maar op een of andere manier heb ik het idee dat dit iets is waar ik goed in ben. Hangen is dus op zich best wel iets wat ik denk ik kan, omdat ik ook niet mega zwaar ben. En ik heb wel een beetje mijn armen getraind, dus ik hoop dat dat wel iets gaat opleveren. Toppers, welkom. Dankjewel. Zijn jullie weer een beetje opgeladen na de vorige proef? Ja, Enigszins. redelijk. Jullie staan hier met z'n drieën, maar er is nog maar 1 ticket te vergeven voor die grote finale. Jullie hebben tot nu toe 33 dagen lang gestreden, gebikkeld, dingen overleefd. Dit is niet het moment om op te geven.
Deze proef draait om uithoudingsvermogen. Jullie zitten straks op deze bamboeconstructie. Op mijn teken ga je met armen en benen eraan hangen. Als je dat als langst volhoudt, dan win je deze proef en dan heb je het laatste ticket naar de finale bemachtigd. De 2 andere expeditieleden gaan naar huis. Is dat duidelijk? Maak je klaar. Degene met het hardste en het grootste karakter, die gaat deze proef winnen. Want het zit allemaal hier. Hoe ver wil je hier gaan? Hoe ver kan je gaan? Want iedereen heeft pijn, iedereen wil opgeven. Dus in mijn ogen, degene die dit wint, verdient de finale. Oké dan, expeditieleden. De laatste plek voor de finale staat op het spel. Ik tel af van 5 naar 0. En dan ga je aan armen en benen hangen. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Succes! Holy shit. Dit is zwaar. Nu al. Je moet super geconcentreerd zijn. En dan ook nog de kracht vinden om zo lang mogelijk te blijven hangen. Er staat veel op het spel. De finale. Je kan op een paar manieren hangen. Je kan natuurlijk met je armen gestrekt. Of je kan de bamboe een beetje omhelzen. En ik dacht, ik ga voor die laatste, want dan zit de kracht vooral op je bovenarm. En dan kun je als een soort van lok, zomaar ingesloten, kun je jezelf overeind houden. Ik heb mijn benen over elkaar, mijn voeten in elkaar geknoopt. En dat gaat de tactiek zijn om zo lang mogelijk te blijven hangen. Lies lijkt niet helemaal lekker te hangen. Verandert van positie. Ik ga in kleermaker zitten. Dus ik ga mijn benen gewoon in elkaar haken. En dan hangen. En dan gaat het fucking veel zeer doen. Want je zit dan op 1 punt. Maar pijn is een emotie. En die kan je uitzetten. Je denkt het is armen, het is benen, maar ik voel een brandende pijn in mijn nek. Dus daarom probeer ik een beetje zo te wisselen. Wat dichterbij, wat is nou het fijnst? Kijk, ik weet, strak zetten en niet bewegen, dat is het beste. Maar ja, dat gaat niet. Matthias lijkt niet heel comfortabel te hangen. Heeft het zichtbaar moeilijk. Ik merk toch gewoon dat de pijn in mijn onderarm toch wel redelijk begint toe te nemen. Dus ik ga wisselen van kant. Ja, en dat is best even spannend, want dan moet je dus eigenlijk van je veilige posities waarin je armen hebt gekruist, moet je ze eigenlijk loshalen en hem daarna dus op je andere onderarm laten hangen, maar wel weer die lok terugkrijgen. En ik voel het een beetje glijden en ik voel dat ik instabiel ben. En ik denk, oh nee, niet dat het hier al bij fout gaat. Norbin heeft het zwaar.
lijkt het zwaar te hebben. Ja, mijn nek is echt killing me en ik kan zo snel niet een oplossing verzinnen. Maar ik weet van mezelf en van de eerdere proeven dat de eerste 10 minuten het zwaarst zijn. En op een gegeven moment wordt die pijn anders. Veel mensen zeiden, ga nou sporten, ga nou dit, ga nou dat. Maar ik was alleen maar druk met mezelf, met mijn werk, andere dingen, gezinsleven, je kent het wel. Nu denk ik, ja, dan komt het de laatste dag aan op een hangproef. En daar heb je toch in voorbereidingen te weinig aan gedaan. Dus kan jij die knop omzetten om mentaal verder te gaan dan je denkt? Matthias lijkt zijn positie helemaal gevonden te hebben. Is super geconcentreerd. Terwijl Nordin en Lies toch even moeten herpakken steeds. Ga diep, ga diep, ga diep. Jij kan dit, jij kan dit. Ga gewoon door, ga gewoon door. Niet stoppen nu, niet stoppen nu. Nordin geeft echt alles wat hij heeft. Hij weigert op te geven. Ook Matthias heeft het nu zwaar. Zichtbaar zwaar. Op een gegeven moment merk ik dat mijn nek een beetje in een kramp begint te schieten, dat die pijn begint te doen. Dat ook wel mijn benen een beetje beginnen te verzuren. Hoe ga ik dit nou volhouden? Jullie hangen nu 10 minuten. Dat hangen gaat niet lukken. Laten we kijken of we een tactiek kunnen doen die ze nog nooit gezien hebben. Misschien kan ik wel mijn benen blijven hangen. Misschien kan ik mijn armen laten rusten. En als dat niet meer gaat, dan ga ik weer naar boven. Want ik ga hier wel alles geven. Dit is erop of eronder. Pijn is tijdelijk. Pijn is gewoon een mindset. Je kan dat gewoon uitzetten. Je gaat deze twee die jou genaaid hebben, je gaat ze op hun sterkste vak pakken. Jullie hangen nu 14 minuten. Nordin is de eerste afvaller in deze laatste halve finale. Dit was hem, jongen. Dit was hem. Ongelooflijk zuur. Je hebt goed gestreden, Nordin. Echt goed gestreden. Degene die het graagste wil, die gaat hem pakken. Maar jij bent dat niet. Dus jij verdient ook geen plek in de finale. Want de finale is voor winnaars. En ik ben toch een betere overlever. Het gaat nu tussen Lies en Matthias. Wie heeft fysiek, maar ook mentaal dat laatste beetje nog in die tank zitten? Er zijn nog maar 2 over, 50% kans op die finale plek. Matthias begint het nu echt zwaar te krijgen. Hoe ga ik over die pijn heen? Hoe ga ik die pijn uitschakelen, die knop uitzetten en gewoon vergeten dat het pijn doet? Grimas op Matthias' gezicht doet vermoeden dat hij niet lang meer heeft. Als ik iets heb geleerd, is het dat je nooit moet laten merken dat je het zwaar hebt.
Want het is een feit dat op het moment dat Matthias aan het wiebelen is, dat mij dat kracht geeft. Dat betekent dus ook dat ik zo min mogelijk probeer te wiebelen. Jullie hangen 20 minuten. Gaat ie? Ja, zwaar. Jij? Hè? Oh. Toen dacht ik, oei, hij vindt het... ja, ondanks dat ik zeg dat ik het zwaar heb, is hij toch volgens mij licht teleurgesteld dat ik dat nog op een soort jolige manier kan doen. Om Lies dan te zien en te horen dat ze het zwaar heeft, denk ik, nou, dat kan mij wel eens goed uitkomen. Straks. Geef alles wat je hebt. Alles. De derde finalist is bekend. Dit is precies wat ik in gedachten heb als ik denk een finale proef. Welkom bij de finale. Ja, Lies hangt als een volleerd luiaard aan die paal. Geef alles wat je hebt. Alles. Lies, ook jij bent een finalist van Expeditie Robinson. Gefeliciteerd. Ik durf niet los te laten, want ik heb zoiets van, ja, is het zeker? Ik ben zo fucking blij dat ik de finale ga spelen. Niet normaal. Ja, ik lig eruit. Het is tot hier en niet verder. Halve finalist. Echt goed gedaan. Oh man, gefeliciteerd. Zo verdiend. Klasse, Echt Lies. zo verdiend. Puur karakter, puur karakter, puur karakter. Je verdient het echt. Je verdient het echt. Weet je, ik wilde heel graag sportieve revanche pakken op Lies. Maar als je vanaf dag 1 zo'n Robinson doorloopt, zoveel proeven wint, zij verdient die finale. De derde finalist is bekend. Lies, gefeliciteerd. Hoe doe je het? Nou, eigenlijk na de vorige proef heb ik even een hartig woordje met mezelf besproken. Want eigenlijk de eerste 2 halve finale proeven was ik een Lies die ik helemaal niet ken. En toen dacht ik bij mezelf van, joh Lies, of je nou naar de finale gaat of niet, je bent sowieso een winnaar. Dus eigenlijk maakt het niet meer uit. En dat is meestal de manier waarop ik een proef doe als ik in die feeling zit. Ja. Je mag naar voren komen. Want jij gaat naar Winnaarseiland, waar je Camille en Amier gaat vergezellen. Jullie gaan een barbecuefeestje houden. En dat gaan jullie houden met... Ja. Een vegaburger. En je had hem herkend. Een vegaburger. Gewoon met groenten en alles wat jij lekker vindt. Ja, daar ben ik heel blij mee. Er is nog meer. Natuurlijk. Een hamburger is geen hamburger zonder broodjes. En inderdaad saus. Nog meer? En nog meer, ja, want... Oh, lekker. Saté! Lies, je gaat naar Winnaarseiland. Wat mij betreft echt meer dan verdiend. Je hebt 5 proeven gewonnen, inclusief deze. Ik zou zeggen, neem alles mee naar Winnaarseiland. En geniet van jullie barbecuefeestje. Dankjewel. Tot ziens. Stam heel Echt, way back, Mattie. Echt, Zo goed gedaan. echt van je genoten. Ik zie je echt heel snel. Fuck me versteken. kan ik nog wat tegen Lies zeggen? Lies, ik ga gewoon heel eerlijk met je zijn. Het moment dat je mij verraden hebt, heb ik je vergeven. Maar ik ben nooit vergeten. Ik was gemotiveerder dan ooit om je hoe dan ook een keer terug te pakken. Dit was het moment dat het moest gebeuren. En je hebt gewoon echt bewezen dat je de betere Robinson bent. En dat wilde ik gewoon echt tegen je zeggen. Je staat echt verdiend in die finale. En je gaat het echt rocken. Mag ik me in Nederland nog een keer naaien? Nee, ja, Je niet letterlijk- nee. Ik lei alleen in het spel. Ik lei alleen... Van Noordin, wat een verademing was jouw deelname aan Expeditie Robinson. Hoge pieken, diepe dalen. Ja, Wat neem je nou mee? ik heb echt van elke dag genoten. Ik vond het geweldig.
Vooral dat mensen me weg wilden hebben en dat ik op dag 33 er nog steeds in zit. Ik heb alles gegeven. Alles gegeven. En ik kan trots naar huis. Matthias, Ja. je hing aan die paal alsof je leven ervan afhing. Wat gaat er dan toch mis? Hier staat gewoon echt een heel tevreden mens. En ergens dacht ik ook, het is goed. Weet je, het is mooi geweest, dag 33, halve finale. Alles gegeven, echt waar. En om dan ja, misschien net nip te verliezen van de koningin van de proeven. Ja, dat is echt de grootste eer die je kan hebben. Dus ik heb er zoveel vrede mee. En op een gegeven moment dacht ik, het is mooi. Ik ga zo naar huis. Ik ga mijn pa bellen. Ik ga brownies eten met deze gek. Ik ga de lekkerste dingen, de fried rice, kippetjes, groente, fruit, alles kan ik hier eten. Dat is ook lekker. Dat moment weer van, we zijn weer terug in een soort van de normale wereld. Ja, ik word er bijna emotioneel van. Maar dit is echt, wat je hier meemaakt, dat ga je gewoon nooit meer meemaken. Matthias en Nordin, het avontuur zit er voor jullie op. Jullie mogen terug naar familie en vrienden. Jullie hebben helaas de finale niet gehaald. Zo'n beetje. Wel thuis. Fijne reis. Thanks, man. Ja, komt goed. Laat ik hem steunen? Kom maar. Ik heb een waanzinnige tijd gehad de afgelopen 33 dagen. Dat ik dan die laatste dag, die finale proef niet mee mag maken. Is dat jammer? Ja, tuurlijk is dat jammer. Dit was mijn expeditie voor 2025. Het is gewoon... het was een avontuur van mijn leven. Echt waar. Mijn expeditie zit erop. 33 dagen. Ik heb overleefd. Ik heb gestreden. Ik heb alles gegeven. Ik ben zo trots. We've come a long, long way together. Through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. Ik vaar naar een heel mooi eiland met heel veel eten op zak. En ik ga de finale gewoon spelen. Through the hard times and the good. Zo zie je maar, als je met een mindset erin gaat die niet zo gebrand is op dat winnen en er gewoon echt is en gewoon integer daar is, dat je eigenlijk veel sterker bent. Niks kan meer stuk voor mij. Ik ben helemaal in de wolken. Ja, ik voel me alsof ik verliefd ben. I have to praise you like I should. We hangen hier nog een tijdje. Ik denk dat ieder moment de derde finalist aan kan komen. Oh, echt, ik kan niet wachten. Ja. Ja, ik zeg al de hele tijd, ik praat al de hele tijd alsof het Lies is. Maar het kan natuurlijk ook gewoon Matt of Nordin zijn. Ja. Ik ben heel benieuwd. Dankjewel. En dan komt de laatste boot aan, terwijl Cam en ik eventjes in de hangmat liggen. Ja, wat mij het Lies. Ja. Oh my god. Heel tof. Yes! Ze heeft het gehaald. Oh. Oh, ik ben zo blij om jou te zien. We fucking did it, baby. Oh my god. Met wie ik nu ben, Camille en Lies, was dit wel echt mijn droomscenario finalisten. Maar ik had dus gewoon 3 van die dingen. Oh my god, wat is het? Onder de eerste zaten spiesjes met weer heel veel groente eraan. En 2 echte burgers. En een vegaburger. Onder de tweede zaten de broodjes en ketchup en mayo. En onder de derde zaten kipsaté, spiesjes of zo. Met ook nog een soort potje. Pindasaus, satésaus. Ja.
Ja, at this point kan je ons echt blij maken met de meest gore, natte boterham. Oh my god. Ja, Maar het zal er wat zijn als Lies het niet haalt. Dat gaat niet eens in één keer op de barbecue passen. Dat worden gewoon meerdere gangen. Dat worden gewoon meerdere gangen waar wij ons buikje helemaal vol gaan eten. Gefeliciteerd. Hoe vet, we zaten hier nog met z'n drieën. Weet je Ja. van, zou dit Zou dit de finale worden? Ja, hoe leuk dat de laatste avond op Winnaarseiland zaten wij inderdaad met z'n drieën. Echt En nu gaaf. gewoon weer. De laatste avond überhaupt. Zo leuk om met allemaal in die finale te staan. En Camille, ja, ik ben doodsbang voor Camille morgen. Maar ja, dit is gewoon... voor mij is de expeditie helemaal rond. En whatever morgen gebeurt. God mag het weten. Ik ga lekker eten. Ja, waar gaan we beginnen? De burger. Dus zoveel Het samensmeltingsdiner is er niks bij. Cam die gaat heerlijk met die barbecue aan de slag. Ik ga lekker die fried rijst maken. Am is heerlijk aan het snijden. Ja, het is een geoliede machine. Ja, je zou bijna denken dat we al 34 dagen met elkaar op een onbewoond eiland zitten. Ik ga hier zitten en ik zit gelijk in de rook. Ja, er was hier ook geen rook voordat jij kwam. Jezus, wat ziet dit er lekker uit. Oh, wat een feestmaal. Oh my god. Ik weet niet of het ligt aan het feit dat mijn smaakpapillen gewoon niet meer gewend zijn aan lekker eten. Maar dit is de lekkerste vega-burger die ik ooit heb gegeten. Wat een feest. Al was het een taai stuk rubber, hadden we het waarschijnlijk nog lekker gevonden. Maar het was perfect. Echt waar. Dat zijn een van de burgers die ik niet snel meer ga vergeten. Ik denk zelfs nooit meer. Niet normaal. Ik ben zo blij dat ik hier met jullie zit. Dat was precies het trio wat ik wilde. Dat klonk misschien een beetje gek. Maar... Daar heb ik er zin in. Oké, let's go. Ja. Just hold on, we're going home. Just hold on, we're going home. Ik ga denk ik aan beginnen, Ja, jongens. ik ook. It's hard to do these things alone. Just hold on, Oh, we're oh my god. Dit is niet normaal. Knapperig van buiten, helemaal zacht van binnen. Oh. Wauw! Wow! Er gebeurt van alles. Zoals suikers ineens. Ja, niet normaal. Echt heel lekker. Dit is mijn hoogtepuntje, hoor. Dit is Ja, dit is fantastisch. absoluut een hoogtepunt. Oké, nu we Oh, het toch ja. over hoogtepunten hebben. Ja. Van dag 1 tot en met dag samensmelting. Ja. De eerste 18 dagen. Wat was toen jullie hoogtepunt? Ik denk oprecht voor mij de eerste dag dat ik stamhoofd was. Hoe mag het nog zijn? Dat vond ik gewoon al zo'n idiote ervaring van de 20 mensen dat ik in de top 4 zat. Ja, Ja. ja, dat geloof ik wel. We zijn bij de laatste 4. Lies laat op de eerste dag van deze expeditie zien wat ze waard is als zij een van de winnaars is in de spannende openingsgame. Ze kiest de leden van haar eigen stam, waarna Team Groen en Team Rood meteen de strijd aanbinden in een adembenemende proef. Team Groen heeft gewonnen! En dat gevoel dat ik die vlag erin Zo naar stond, beneden, ja. en ik naar opzij keek en ik zag dat wij hem als eerste erin hadden gestopt. Ja, dat was echt alsof we de Champions League gewonnen hadden. Letterlijk. Zo. Ja. Ik vond ook wel dat het kampleven bij ons zo soepel ging. Ja, dat was ook wel bijzonder. Het is natuurlijk denk ik omdat je zoveel wint gelijk. Dat iedereen denkt van oké, ik draag ook mijn steentje bij. Kamp Zuid won tot de samensmelting keer op keer de immuniteitsproef. En dat zorgde voor een onverwoestbare band binnen de groep. Dat je gewoon weer wint. Gewoon de tweede proef, bam. Het is gewoon echt kicken.
vliegen Camille echt om zijn nek. En we winnen gewoon 3 keer op rij. De winnaar van deze immuniteitsproef is Kamp Zuid. Kamp Noord stapelde verlies op verlies. Is voor Roos. En ze werden daarmee vaste gast op de eilandraad. Ze namen in rap tempo afscheid van een aantal expeditieleden. De 4e en laatste stem. En het had niet veel gescheeld of ook Lies had het veld moeten ruimen. Is voor Lies. Dat betekent dat er geduelleerd gaat worden. Lies, jij kan je expeditie vervolgen. Ja, en jullie hadden ook gewoon eten de hele tijd aan het begin. Dat is ook wel lekker, hoor. De eerste 2 proeven hadden we fruit. Ja, En toen konden we gewoon ontbijten met fruit, eten gaan zoeken en dan lunchen met je ontbijt. Ja, fantastisch. Ja, Ja, dat wij is hadden mooi. van moment 1 geen lunch. Ja, waardoor je dan gewoon 3 keer een maaltijd hebt. Ja. Nou, ik was dus wel echt opgelucht toen die samensmelting... Of eigenlijk na de mix was ik al opgelucht. Toen waren die stammen niet meer. Dit is de mix. Twan, Tobias. Robin. Lies. Op dag 10 werden de teams opnieuw verdeeld. Maar ondanks die nieuwe samenstelling blijft Kamp Zuid maar winnen. Amier, alsjeblieft. Dankjewel. Voordat je meteen wegloopt. Voor Lies is het duidelijk. Om de finale te halen zal ze zich moeten aansluiten bij het verbond van Camille en Amier. Ja, het was gelijk vrij duidelijk dat ik ging overlopen. Ja, dat is een slimme set van je. Ja, want ik kon ook wel rekenen. En ik wist al, Team Zuid gaat sowieso al die rode daar eruit gooien. Ja. Dus dan, vanaf de samensmelting, moet ik jullie niet tegen me hebben. Want dan is het snel voorbij. Een slimme set. Want het oude Kamp Zuid bleef hecht tot de laatste snik en speelde het spel tactisch. En dat ging er soms hard aan toe. Twan. Vooral Twan zag hem niet aankomen. Dat betekent dat jij de meeste stemmen hebt. Wil je iets zeggen? Deze mensen hebben een hele goede gameface. Maar goed gespeeld. Holy shit, dat heb ik er daar zwaar mee. Ja, dat viel Ik vond het zo na om iemand zo voorliegen. om de tuin te leiden. Dat is alles wat ik normaal niet doe. Ik wil altijd juist eerlijk te zijn tegen iedereen. Ja, dat voelde gewoon heel slecht. Ik had gewoon niet verwacht dat die allereerste keer iemand na je me zo zwaar zou vallen. Op dag 18 is het dan zover. Het moment waar iedereen naar uitkeek. Welkom. Dit is dan eindelijk het moment. De samensmeltingsproef. Lise en Camille pieken op precies het juiste moment. Ze gaan als een raket door de proef en strijden voor een plek op Winnaarseiland. Lies heeft gewonnen. Gewoon de samensmeltingsproef winnen. Ja, dat is gewoon super vet. Aangezien jullie het zo lang volhouden, ga ik weer draaien. Terwijl Lies op Winnaarseiland van een Robinson-vakantie geniet, verbaast Amier zichzelf. Dit is gewoon het eerste moment dat ik denk, holy shit, kan ik dit winnen? Jij bent Twan en ik ben mee. Na dit onderonsje met Matthias wint Amier deze proef en mogen ze zich melden bij Lies op Winnaarseiland. Dat was denk ik voor mij wel echt zo'n hoogtepunt. Mijn hoogtepunt was, dat is denk ik ook wel weer van de proef. Ik vond het ook leuk om die, sorry Lies, maar het duel van jou te winnen. Was toch ook wel een leuk dingetje. Daar gaat hij. Camille is de winnaar. Lekker gedaan. Gefeliciteerd. Je zit in de halve finale. Ook in een rechtstreeks duel met Matthias bewijst Camille de beste te zijn. En daar gaat Camille en plaatst 2 blokken op de tafel van Matthias. Dat betekent dat Camille deze proef wint. Als Lies van Winnaarseiland afkomt, laat ze opnieuw zien dat ze onverslaanbaar is. Lies wint deze proef. Lies, dat betekent dat je hebt gewonnen. Lies wint de proef.
Vonden jullie ook niet echt een soort boxje wat je hier kon afkruisen door in je eentje zo op Winnaarseiland te zitten? Van, dat heb ik ook een keer meegemaakt. Ja. Kijk, Ja. wanneer zit je nou in je eentje op een onbewoond eiland dat je dan vuur gaat maken en eten gaat maken? Ja. En... Dat je zo erg back to basic bent, dan ga je in één keer, voel je dan echt een oude lul. Maar van de kleine dingen waarderen. Gewoon in je handen knijpen met hoe je het voor elkaar hebt in Nederland. Want wij zijn jouw sterkste bondje. Onbreekbaar. Hou vol. Wij zitten heerlijk aan het avondeten met z'n vieren, weten dus jij langzaam aan het winnen bent. Maar stiekem kunnen we ook niet wachten tot er weer een 50 persoon aan de eettafel zit, want we missen je allemaal natuurlijk wel heel erg. Ik zie je ontzettend. Ik zie je snel, schat. Ga zo door. Love you. Daar ben ik blij mee. En genieten en beseffen met wat ik heb, met wat ik al bereikt heb, welke mensen ik om me heen heb. En dat ik daar echt vaker bij stil moet staan dat dat echt niet altijd zo is. Ja, en ik wil ook vaker die dankbaarheid naar hun uitspreken. Ja, precies. Inderdaad vaker zeggen van joh, je bent goed bezig tegen mijn broertje. Of tegen mijn vriendin zeggen van ik ben trots op je. Ja. Dat zeg ik echt nooit. Ja, dat kost 1 seconde. Ja. Ja. Just come home. Straks. Holy shit, ik ben helemaal overweldigd van wat ik zie. 1 van jullie is straks Robinson 2025. Ik droom er al mijn hele leven van dat ik deze proef mag doen. En dat gaat nu gewoon gebeuren. Happy 34, guys. De laatste sling. Oh, hebben jullie geslapen? Ik heb wel oké geslapen, maar ik merkte wel dat mijn lichaam helemaal aanstond van al het eten. Zo lekker hoe jullie slapen van wat jullie gekletst op de achtergrond. Heerlijk. Als een blok ben ik in slaap gevallen. Ik heb nog steeds pijn in mijn buik van al dat eten gisteren. Maar er staat ook weer een heel groot ontbijt op de planning. Want we hebben natuurlijk weer van alles bewaard. Ah. Lekker man. Echt heerlijk. Ontbijt met friet. En dat zonder kater. Dat is heel speciaal. Want normaal gesproken heb ik dat alleen als ik nog ergens een kapsalonnetje over heb na een avondje stappen. Dat je dan nog met het schaamrood op je kaken naar binnen loopt te werken. Moet je kijken, met fruit, chilisaus, een brownie. Ongelooflijk. Waar hopen jullie op in de proef? Wat voor onderdelen? Een puzzel. Ik hoop van dat we niet te veel hoeven rennen. Daar heb ik niet zo zin in. Ik ga daar wel een beetje van uitgaan. Ja. Hey jongens, kijk eens. Daar is ons laatste vervoer naar de proef, naar de finale. Mag je wel zeggen hoor, Ko? Naar de finale. Het moment is daar. Bereid je voor. Maak je klaar. Ik weet nog het moment dat we aankwamen en met het bootje en dat we dan de meiden leren kennen. En nu zijn we in één keer 34 dagen verder en gaan we de finale spelen. Het is de blink of een eye. Oké. Neem het even goed hier op, eiland. Ik heb het idee dat de wedstrijdspanning begint op te komen. Ik probeer mentaal me ready te maken voor de game en echt te beseffen van oké, het is een rop of een honder. Ik vind het tof dat ik in de finale ben. En ik ga alles aan doen om te winnen. Als we de proef gaan zien, dan begint mijn hartje sneller te kloppen. Holy shit, ik ben helemaal overweldigd van wat ik zie. Bizar.
Maar ik denk ook gelijk, vergeet het maar. Het is grandioos, geweldig. En dit is precies wat ik in gedachten heb als ik denk een finale proef bij Expeditie Robinson. Jungle, moeras, half was het. Alles stond onder water. Ik zie 3 kooien. Het lijkt net een soort scène uit een film. Van die kannibalen, weet je wel. Dat je in zo'n kooi moet. En ze gaan onder jou een fikkie stoken. En dan word je even lekker gegrild. Expeditieleden, welkom bij de finale. Dit is het moment waar jullie 34 dagen lang voor hebben gestreden. Eén van jullie gaat vandaag naar huis met deze trofee. Eén van jullie is straks Robinson 2025. Ik zie echt overal hele grote glimlachen. Maar Camille, jij geeft bijna een desster naar die bokaal. Die wil je hebben, of niet? Heel mooi bij mij in mijn nieuwe huisje staan, 100%. Waar had je het vanmorgen over? Wat wilde je graag bij de finale proef? Ik zei een parcours in de jungle. Dus ja, dat is... inderdaad, dromen komen uit. Amié, ja. Jij hebt gedroomd van deze finale. Volgens mij ook met de mensen die in die droom voorkwamen. Absoluut. Hoe sta je hier vandaag? Nou, eigenlijk tot gisteravond was ik helemaal oké. En nu ga ik echt dood van de zenuwen. Ik voel mijn buik helemaal. En ik weet niet of het komt door het geweldige maaltijd van gisteren of door de spanning. Maar dit waren precies de 2 personen met wie ik heel graag in de finale had willen staan. Lies, de koningin van de proeven. Hoe ga jij het aanpakken vandaag? Ja, ik heb zo geen idee wat ik moet verwachten. Dus ik ga er gewoon heel blanco in. En stap voor stap. We gaan beginnen met de uitleg van deze monsterproef. Okay. Jullie starten hier straks midden in de jungle, in een grote kooi 4 meter van de grond. Daar vind je een touw met een haak eraan. Die ga je gebruiken om het grotere touw dat op de grond ligt omhoog te vissen. Als dat is gelukt, zak je naar beneden en dan begint een loodzware tocht dwars door de jungle. Dan kom je aan bij een grote houten paal. En daaromheen zit een dik touw. Aan dat touw zitten 3 ringen vast. Dat touw moet je van die paal af zien te krijgen. En die 3 ringen moet je verzamelen. Let goed op. Dat touw zit als je iets verder loopt vast aan een gigantische toren. Die toren staat op een spoor. En het is de bedoeling dat je die zo snel mogelijk naar de overkant duwt. Maar daar heb je wel genoeg touw voor nodig. Denk daaraan. In dat spoor zitten gaten. En die zul je moeten opvullen met losse planken. Je moet dus uitzoeken welke planken los zitten. En zo maak je een traject waar je de toren overheen kunt duwen. Als je helemaal aan het eind van de rails bent, dan klim je in die hoge toren met je 3 ringen. Daar vind je een hengel waar de ring aan kan. Op deze manier kun je het slot open krijgen en de brug naar beneden duwen. Dan loop je over de touwbrug richting het strand. Daar ga je zo snel mogelijk vuur maken. Dat vuur moet groot en heet zijn. Heet genoeg om je fakkel aan te steken. Als die eenmaal brandt, dan zijn jullie toe aan de laatste fase van deze epische finale proef. De puzzel. Het eerste puzzelstuk, daar past je fakkel in. Met een grote lange stok schuif je dat puzzelstuk helemaal naar boven. Net zo lang totdat hij is vastgeklikt. Vervolgens schuif je dit stuk met de andere puzzelstukken steeds wat verder omhoog. Je mag zelf kiezen of je de grote of de kleine puzzelstukken pakt. De grote gaan sneller, uiteraard. Maar die zijn lastiger om omhoog te krijgen. Als je de fakkel helemaal aan de top van de puzzel hebt, dan rolt de vlag uit en brandt het vuur van de overwinning. 34 dagen lang hebben jullie uitgekeken naar dit moment. Eén van jullie is straks Robinson 2025. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Ja. Ja? Soort of. Ik droom er al
mijn hele leven van dat ik deze proef mag doen. En dat gaat nu gewoon gebeuren. Voor het eerst in mijn leven doe ik een schietgebedje. Als een soort bijgeloof. En ik weet ook niet waarom ik het doe, maar ik denk ineens aan mijn opa en oma. Ik zeg, opa en oma, ja, ik weet niet, help me. Lies, Amié en Camille. Jullie zijn de finalisten van Robinson 2025. En één van jullie gaat hier weg als de Robinson. Camille, ben je er klaar voor? Ja. Lies, ben je er klaar voor? Zeker. Amié, ben je er klaar voor? Absoluut. Dan ga ik aftellen. Dit is hem dan, de grote finale. 3, 2, 1, go! Ze hebben alle 3 de haak los. En gaan nu het grote touw proberen op te vissen. Alsof je de kermis staat en een eendje moet vangen. Camille lijkt zijn touw vast te hebben. En ook Amié heeft haar touw vast. En ze gaan nu het grote touw proberen vast te maken aan de haak in de kooi. Tot mijn grote verbazing, met 4, 5 zwaaien heb ik het eentje al te pakken. En kan ik het touw zo omhoog hijsen. Camille is al weg. Had ik eerlijk gezegd niet verwacht. En ik voelde druk. Oké, tempo. We gaan hem inhalen. Ik had zo niet de realisatie dat Camille al weg was. Ik ben nog net aan het hengelen voor mijn gevoel. Ik weet niet wat voor brownie hij op heeft, maar jezus, ja, die gaat als een tiet. Eerst met rode vlaggetjes aangegeven wat ongeveer het pad is. En ik probeer alleen maar gewoon te sprinten om zo snel mogelijk naar de uitgang van de jungle te gaan. Banjer door die jungle en ik denk alleen maar heel goor. En op een gegeven moment stap ik in een plasje waarvan ik denk, ja, deze plas is 10 centimeter. En ik kukel gewoon tot hier erin. En al dat water spet in mijn mond. Maar verstand op 0 en gewoon gaan. En ook Lies heeft haar touw vast. En gaat die nu vastmaken aan de haak in de kooi, zodat ze naar beneden kan klauteren. Dat is hoog. Dus dat vind ik minder leuk. En ik heb ook al een brug gezien die erg hoog was. En ik heb een paar torens gezien die erg hoog waren. Ja, ter land, ter zee en in de lucht. Vandaag hangen we de hele dag in de lucht, voor mijn gevoel. En dat is gewoon niet mijn favoriete plek. Ook Lies kan beginnen aan haar jungle te pas op. Lies raakte verstrikt in haar touw en gaat nu als een speer door de jungle. Straks. Ga door. Geef alles wat je hebt. Holy shit. Lood, zwaar. Ja. Wat een hel. Wat een hel. Jij bent de winnaar van Expeditie Robinson 2025! En daar is die Camille als eerste bij de paal. Dat touw moet helemaal los om de 3 ringen vrij te spelen. En ook Amié komt nu uit de jungle. Camille heeft een kleine voorsprong. Dit is loodzwaar, de zon brandt, het is ik weet niet hoeveel graden. Ik denk alleen maar, je gaat door, al val je flauw. Geritsel daar in het struikgewas, daar is Lies. Ook Lies kan beginnen aan de paal. En ik knoop die knopen los. Maar daarmee het touw dus ook waar ik aan hang en mijn voet in heb. Ja, ik val met touw en al naar beneden, maar ik vang mezelf volgens mij vrij sierlijk op. Alsof het de bedoeling is. Dat is het niet. 3 ringen moeten ze vrij spelen.
Camille heeft zijn laatste ring te pakken. En nu nog genoeg touw om die toren vooruit te kunnen duwen. Het is een beetje het risico wat je durft te nemen. Want je kan het touw helemaal losmaken en dan heb je veel speling en dan weet je zeker dat je het met de kar redt. Maar je kan ook zeggen, ik doe wat minder, dan ben ik sneller klaar. Maar dan kan het zomaar zijn dat je niet tot het einde komt met die grote kar. Ik ga het risico niet nemen, want dan moet ik weer helemaal terugrennen. Ik ga hem gewoon helemaal losmaken, weet ik zeker dat ik er kom. Amié heeft een inhaalslag. En dan gaat Camille naar het volgende onderdeel. Het gaat nu nog hier tussen de dames, Amié en Lies. Dit is de eerste die bij de toren aankomt. Die kar is heel zwaar, is veel massa. Het kost heel veel kracht om die emmer aan het rollen te krijgen. En als die emmer rolt, dan gaat hij op zich wel. Dus ik moet zoveel mogelijk van die gaten in eerste instantie op zien te vullen. Dan kan ik namelijk in één keer doorrollen en dan kost me dat minder energie. Camille heeft het eerste gat opgevuld en gaat nu voor het tweede gat. Zodat hij de toren over het spoor kan duwen. En daar gaat Amié. Het is alleen nog maar Lies bij de pijl. Kom op, Lies, kom op! Wauw. Wauw, dit kost heel veel energie. Ja. Vecht voor wat je waard bent. Trekken. Goed zo. De toren is ontzettend zwaar. Camille geeft alles wat hij heeft om zijn voorsprong te behouden. Bij vorige proeven heb ik weer fout gemaakt dat ik wel eens naar links en naar rechts ging kijken hoe anderen het deden. En dat is me alleen maar slecht afgelopen. Dus Camille, je gaat je nou niet laten afleiden. Je gaat alleen maar focussen op je eigen. Want het heeft helemaal geen zin om naar anderen te kijken. Ook Amié brengt haar toren in beweging. Ook Lies heeft het touw los en haar 3 ringen te pakken. Kom op, finalisten, jullie hebben dit. Kom op. Ga door. Geef alles wat je hebt. De toren die we op proef nummer 2 met 10 man moesten duwen, mag ik nu in mijn eentje duwen. Holy shit. Lood en loodzwaar. Oh mijn god. Camille komt bij zijn laatste stop aan. Dan is het voor hem zaak om in die toren te gaan klimmen. Ook Lies is aangekomen bij de toren. Dit is waar ik het op weg ga geven aan de meiden. Want die meiden die zijn zo handig daarin. Die gingen ook zo nek aan nek in die halve finale. En ik ben niet eens in de buurt gekomen. Dit is de finale. Het is pas over als je die trofee in handen hebt. Camille gaat nu proberen de ring om het haakje te krijgen. Maar Amié hijgt in zijn nek. En ik echt kracht uit mijn tenen. Ik schreeuw en ik duw die kar maar gewoon door. En ook Amié heeft haar toren bij de brug. De game is gelijk. Want dit is Expeditie Robinson. Het
Het is pas voorbij als iemand heeft gewonnen en tot die tijd ga ik door. Ik stop niet. Lies brengt haar toren in beweging. Het is nog niet gespeeld. Ik ga hier gewoon mezelf tot het gaatje pushen. En daar ben ik al eens bij. Ik ga kapot, echt. Ook dit gaat voorbij. Kom! Lies schreeuwt het uit. Die toren is natuurlijk ontzettend zwaar. Ik heb de kracht niet om hem, zeg maar, en dat hele ding te duwen. En dan ook nog, zeg maar, dat touw er doorheen te laten lopen. Dus ik merk al snel dat ik elke keer touw moet trekken. Ik heb het zwaar. Ik kan er niks mooiers van maken. Dit vereist toch de fijne motoriek. Iets waar Camille, volgens hemzelf, niet zo heel goed in is. Neem je rust, je hebt tijd en ga niet overhaasten. Het is allemaal souplesse. Camille heeft de eerste ring om het haakje. Voor het eerst sinds Expeditie Robinson gaat het gepriegel me wel aardig af. Voordat ik het weet heb ik de eerste al aangehaakt. Ook Amier begint aan de ringen. Terwijl Lies nog wat meer ruimte op het touw nodig heeft om de toren over het traject heen te duwen. Weer terug rennen. Nou ja, we weten inmiddels allemaal wat ik van rennen vind. Het touw weer loshalen door dat kleine kutgat. En Camille heeft zijn tweede ring om het haakje. Oh my god, wat is dit zwaar. Er is een touwtje waar je hem op kan steunen, maar het is weer lood en lood zwaar. Kom op Lies, alles moet je geven nu. Haal het uit je tenen. Ja! Ik zou heel graag willen zeggen dat ik aan het genieten ben van de finale van Expeditie Robinson. Maar ik kan het even niet meer opbrengen. Camille heeft de brug naar beneden. En hij kan beginnen aan die ontzettend lange loopbrug. En daar komt Camille aan. Camille moet nu een vuur maken. En met dat vuur kan hij zijn fakkel aansteken. En die fakkel moet in het eerste puzzelstuk. Er staat best wel harde wind. Die waait één kant op. Ik ben expres aan de andere kant gaan staan. Zodat ik niet die vlammen op me krijg en ook die rook niet. Een flinke voorsprong. Maar dit is Expeditie Robinson. Alles kan altijd nog gebeuren. Amier raakt zichtbaar gefrustreerd. Het lukt hem maar niet om die ring om het haakje te krijgen. Mijn ogen beginnen te tranen. En ik probeer alleen maar te denken, oké, niet gefrustreerd raken. Want dan ga je op slot schieten. Blijf in- en uitademen. En inmiddels hoor ik Lies ook schreeuwen. In dit laatste stukje van de toren. Ja! Wat een hel! Wat een hel! Jezus, zo mooi als het leven was op Winnaarseiland. Wat een hel ben ik nu in beland. Oh my lord! Ze is eigenlijk helemaal leeg. Maar
opgeven komt niet voor in haar woordenboek. Niet vandaag. Ik weet niet hoe, maar ik haal het. De toren, die staat. Jullie kunnen dit, kom op! Jullie staan hier niet voor niets. Na 34 dagen moet je wel vuur kunnen maken. En Camille heeft vuur. En er moet genoeg vuur zijn om die fakkel aan te zetten. Het vat gewoon geen vlam. Normaal gesproken ontrafelen wij altijd een touw en dat brandt wel lekker. Maar hier heb je kokos. Maar het vuur moet heel groot zijn, wil je die fakkel aankrijgen. Als het nou uitgaat, dan heb ik echt een probleem, want ik heb geen tondel meer. Kom op, Lies, kom op, Amier. Ik weet dat ik hengelen kan, want dat heb ik bewezen in de halve finale. Maar het is gewoon fysiek zo zwaar. Ik heb gewoon best wel tekort, mijn armen tekort. Het vraagt ook mentaal iets van je. Want hoe langer het niet lukt, hoe gefrustreerder je wordt. Kom op, dames. Camille heeft dit ook gedaan. Jullie kunnen dit ook. Kom op. Amier heeft een ring om het haakje. Het is niet onmogelijk. Maar dit is wel de allereerste haak. Ja, het is echt fucking waar. Echt. Ja, dit begint erop te lijken. Kom op, Camille. Kom op, dames. Dit is de finale van Robinson 2025. Jullie staan hier niet voor niets. Edson blijft maar met zijn positieve geschreeuw. En ik wil eigenlijk naar hem schreeuwen. Hou je mond! Op een gegeven moment moet ik de fakkel in het vuur houden. Dus heb ik even een momentje van rust. En terwijl ik dat aan het doen ben, hoor ik die meiden op de achtergrond echt kreunen, schreeuwen. En ik hoor ook een vorm van frustratie in hun stem. Ja, je bent zo lang met elkaar. En dat geeft op de een of andere manier toch een dubbel gevoel. Camille heeft een brandende fakkel. En het eerste puzzelstuk kan naar de steile wand. Camille heeft eerder bewezen te kunnen pieken op exact het juiste moment. En dat is het eerste puzzelstuk. Ik kijk door de brug heen en ik zie dat Camille is begonnen met zijn puzzel. Ik heb een soort mantra in mijn hoofd dat ik zeg: ik heb gewonnen, ik ga Camille inhalen. Ik heb gewonnen, ik ga Camille inhalen. En dat blijf ik gewoon herhalen in mijn hoofd. Camille, dit heb je bij vorige proeven. Heb je dit verpest? Was je veel te fanatiek en wilde je veel te snel? Dat heeft nu geen zin. Hou je gewoon kalm. En ook het tweede stuk plaatst Camille. Dat ik deze proef knijterhard verlies, stond daar aan toe. Maar opgeven in die finale van Expeditie Robinson, doe even normaal. Ik heb het 34 dagen volgehouden. Ik heb het 34 dagen gerokt. Ik ga door totdat ik flauw val. Totdat iemand heeft gewonnen. Ik stop niet.
Is dit hem? Camille! Jij bent de winnaar van Expeditie Robinson 2025! Heb ik gewoon gewonnen. Dan heb ik gewoon gewonnen. Hij is echt een terechte winnaar en hij mag echt zo ontzettend trots zijn op zichzelf. Ik ben in ieder geval heel trots op hem. Dromen komen uit. Zo is dat. Dan ben ik gewoon Expeditie Robinson 2025. Nou, daar zijn ze, de dames. Knap gedaan. Als ik van iemand had moeten verliezen, dan van Camille. Ik ben rete trots op hem. Maar het lukt me gewoon ook nog niet om blij voor hem te zijn. Want ik baal zo erg. Ik vond het echt frustrerend om te horen. Jullie horen Karanda. Weet je, uiteindelijk gaat het maar om één proef die je moet winnen. En dat is die allerlaatste. En dat heeft hij gedaan. Jullie hebben het ontzettend knap gedaan. Echt heel knap. Er kan er maar één de winnaar zijn. En Camille, dat ben jij. Jij bent de winnaar van Expeditie Robinson 2025. Dank jullie wel. Ik ben super blij. Ik had nooit gedacht dat ik dit zou gaan halen. Als je mij dat van tevoren had gevraagd, had ik je echt voor gek verklaard. Dat is fantastisch. Ik heb zo genoten van elke seconde en ik kan ook niet geloven dat het nu voorbij is. Ik ben zo onwijs trots op mezelf dat ik gewoon alle dagen heb uitgespeeld. En ik hier gewoon sta in de finale van Expeditie Robinson. Alles wat ik hier uit wilde halen, heb ik eruit gehaald en meer. Dus ik ben een rijk persoon. Het agurkenboertje uit Amsterdam, die flikt het gewoon.